korte dagen duur te duren. Als het golft, dan golft het goed. Niet te sturen, duur te dagen, duur te duren. Als het volgt, dan volgt het goed. Hoe vind je dat nou, die zee? Dat is echt ongelooflijk, hè? Prachtig is hij. Oh, wat een... Nou, dat is echt de laatste mooie dag van het jaar. Wil jij je rum in je chocolademelk? Chocolademelk, dat moet ik niet hebben. Dat is, sinds de moederborst drink ik geen melk meer, dus... Oh, maar wel tijdens de moederborst. Ja, heel kort schijnt het geweest te zijn. Kun jij je voorstellen dat er mensen zijn die jou een bofkont vinden? Edwin de Vries, zoon van een beroemde acteur, Rob de Vries. Ja. Getrouwd met de mooiste actrice van Nederland, ja, absoluut. Monique van der Ven. Ja. Goede acteur, goede schrijver, scenario-schrijver. Bofkont? Absoluut, ik ben een bofkont. Ik ben een bofkont in de zin dat ik... Je beseft het jezelf natuurlijk nooit zo erg. Want je gaat alles gewoon vinden, zelfs dat je met Monique bent of... Ja, maar, zonde is dat eigenlijk. Hè, ja, het is eigenlijk zonde. Eigenlijk zou je dat elke dag gewoon moeten realiseren. En dat doe ik ook wel, hoor. Vooral als ik dan weer vreselijk aan het hazen ben of aan het kankeren... dat ik te veel te doen heb. Dan denk ik van, waar krijg ik eigenlijk over? Ik heb ten eerste leukste vrouw en het leukste kind. En ik heb ook nog het leukste vak wat er bestaat. Dus ik heb eigenlijk heel weinig reden om te klagen. Ja. Dan hou ik erop met klagen. Maar succesvol leven, ik bedoel, is dat genade? Is het toeval of heb je dat zelf verdiend? Ik noem dat niet succesvol, raar genoeg. Ik heb nooit het gevoel dat dat succesvol is. Want dat is meer wat mensen erover denken. Zelf denk je altijd van, als ze er maar niet achter komen, dat ik helemaal niks kan. Dat is mijn... Oh, mijn ja? Ja, dat is mijn absoluut mijn... Heb ik ze even tuk? Dat het nog... Ik heb ook vaak het gevoel van, stel je nou voor dat er iemand naar me toe komt... en die zegt, Edwin, je weet toch eigenlijk helemaal nergens van. Schrijven kan je niet, acteren kan je niet, regisseren kan je niet. Hoe durf je eigenlijk? Dan zou ik denken, ja, hoe durf ik het eigenlijk? Ja. Dus dat gevoel heb ik altijd gehad, ja. Ja. Dat ze erachter komen op een gegeven moment. En het feit dat je de zoon bent van een beroemd acteur, Rob de Vries... is dat een nadeel of een voordeel? Het is een voordeel. Ik heb er eigenlijk een hele leuke jeugd door gehad. Mijn vader was een van de eerste acteurs die op televisie verscheen. Ik ben nog van de generatie dat we plotseling voor het eerst een televisie in huis kregen. En toen had je veel toneelstukken die op televisie kwamen. En daardoor was mijn vader ontzettend bekend. Want iedereen keek naar die ene zender die er toen was. En ja, dat had ook wel zijn voordelen. Als je in een winkel kwam, dan riep ze allemaal heel Rob. En je dacht, ja, god, ik word bij. En ik vond het eigenlijk heel gewoon. Dat vind ik nu namelijk ook nog steeds heel gewoon. Waarschijnlijk omdat ik van kinds af aan het heb meegemaakt. Nou, we laten nu even een filmpje zien van jouw vader. Ik vind, nu is het niet meer gewoon. Het is zo'n heel leuk oud, oud filmpje. Zo'n soort show van je leven, maar dan vorige eeuw. Klopt. Misschien reuze leuk om te ondervinden, maar er staat tegenover... dat het niet alleen door mijn schuld is gekomen. Dat heb ik u gezegd, het is teamwork. Teamwork met mijn collega's en teamwork met mijn gezin. Ik vind het van belang dat dan ook te zeggen. Ik doe niet meer beroepen op dat gezin. Ik heb de vier mooiste kinderen van de wereld. En de vier liefste, die hebben ook een beetje recht op me. En ik heb de liefste vrouw van de wereld. En als ze zitten kijken, dan geef ik u de verzekering. Nou ja, dan als u... Ik weet niet, het heet geloof ik anders dan anderen. Ja. Dat kun je natuurlijk van iedereen zeggen. In zoverre is het de hele juiste titel. Dat bedoel ik. En in sommige dingen zijn jullie anders dan anderen. Naar de goede kant. Ja. Helaas voor vele anderen die dat nog niet bereikt hebben. Alleen als jullie zulke goede ouders zijn, als je van elkaar vertelt, zijn die kinderen dan alleen? Nee. Oh. Edwin. En Joke. Zo'n vader, daar kun je natuurlijk niet omheen, hè?
Nee. Zit ook echt bijna op een troon. Hij zit, ja, dat zit hier in het programma, dat zat hier ook voor mij, hoor. Dat is, stond op een hoog voetstuk natuurlijk. En dat is als kind wel lastig. Dat je af en toe denkt dat je vader de held van de Wilde Westen is. En dat was hij natuurlijk ook in zekere zin. Want hij was Joods en toch in het verzet. Dat is nogal wat. Ja. Ja, dat was een hele, hele bijzondere combinatie. Maar heb jij nou veel gedaan in je leven met het gevoel van... kijk eens papa met losse handen, dat het eigenlijk voor hem was? Ja, eigenlijk nog steeds heel veel. Want hij was 51 toen hij doodging. Toen was ik 19. Dus ik ging van de eerste naar de tweede klas toneelschool. Dus vanaf dat moment had ik niet meer een vader om me tegen af te zetten. Dat is op die leeftijd heel erg zwaar om iemand, om je vader te verliezen. Het is net de leeftijd dat je een heleboel dingen wil weten, dat je raad wil hebben. En die was plotseling weggevallen. En toen heb ik een hele tijd, ben ik daar, maar het is achteraf geredeneerd hoor. Ik ben daar een hele tijd kwaad over geweest. Ik was ontzettend kwaad. Ik was kwaad op het leven. Ik was kwaad op iedereen. Op de burgerlijkheid. Ik was kwaad op... Nou ja, het was ook 1968. Dus ik vocht mee op de barricades. Ik was revolutionairder dan de revolutionairste. Je noemde Ton Lutz een oude lul. Ton Lutz, dat was een oude lul waar ik geen les moet van. Ja. Allemaal oude hap, dat oude toneel. Ik ging me dus enorm afzetten tegen dat toneel. Toen ik jaren later... met groot succes in een vrije productie zat met Annette Nieuwenhuizen, die bij mijn vader was begonnen als actrice. Toen dacht ik van, nou, die oude zal nu toch wel trots op me zijn. Maar zit hij nog op je schouder? Ja, vooral als ik speel zit hij heel erg op mijn schouder. Want ik lijk op hem. Ik voel dat ik als kind, ik zie het nu aan mijn eigen kind, hoe mijn kind mij imiteert. Dat neem je als kind gewoon over. Je neemt het gedrag van je vader over. Ik herinner me nog wel dat ik de eerste keer in de stad Schouwburg speelde. En toen heb ik die hele voorstelling... In Amsterdam, hè? En toen heb ik die hele voorstelling met mijn vader op mijn schouder gespeeld. Die zat gewoon mee te... Ja? En het was niet vervelend, hoor. Het was niet hinderlijk. Ik had ook een soort van plaatsvervangend gevoel van nou, pa, kijk, wees maar niet bang, want ik heb het toch gemaakt. En al je angsten van dat ik het niet zou halen of zo, die zijn hiermee bewezen onzin te zijn. En het leukste vind ik eigenlijk de dingen als ik bijvoorbeeld iets geschreven heb. Ik denk dat hij nou heel erg trots op me zou zijn. En dat gevoel heb ik nog wel steeds van hem. Hij is nu toch bijna 31 jaar dood. Maar ik heb nog steeds het gevoel van, god, die oude die zou het eens moeten zien. Of wat zou hij er nou van vinden? Ik heb ook wel het gevoel af en toe dat hij het allemaal nog hoort ergens of zo. Dat hoop ik dan maar, dat dat zo is. Wat denk je dat hij van de film Left Luggage zou vinden? Ik denk dat hij dat heel erg prachtig zou vinden. Ik denk dat dat was echt een film voor hem geweest. Want mijn vader was ook is orthodox opgevoed. Niet chassidisch, waar het in Left Luggage over gaat. Maar hij is wel toch orthodox-joods opgevoed. En heeft zich daar echt van afgezet. En heeft ons helemaal niet-joods opgevoed. Heeft hij zich trouwens afgezet door de oorlog? Of... Ja, hij deed het al voor de oorlog dat hij daar die hele orthodoxie echt onzin vond. Maar door de oorlog was er ook absoluut iets bijgekomen van... Nou, ik laat mijn zoons niet besnijden, want bij de volgende oorlog worden ze er weer makkelijk uitgepikt. Ja, ja, ja. Dus dat bewustzijn zat in die Joodse generatie natuurlijk heel erg sterk. Ja. Van stel je voor dat ze je weer herkennen. Ik zou graag even met jou naar een fragment willen kijken van Left Luggage. Dat is een film waar die jij het scenario voor hebt geschreven. Ja. En de scène is, het gezin zit aan tafel op de vooravond van Pasen. Ja. Het jongste kindje kan niet praten, want is bang voor zijn vader. Ja. Maar er is een wat liberalere oppas gekomen en die heeft ontdekt dat hij wel kan praten. En dit is de scène dat ze aan tafel zitten.
gehad. Wat ik ken? Man is de nahalala ze. Nico. Very good, Simcha, very good. But you made a mistake in the first question, you know that. You said Nicole Hayeloy, and it should be Kolomatso. So repeat after me. I don't think that's fair. Why'd you treat Simcha like that? He's been rehearsing the questions for weeks. Could you ask her to stop talking to me? No, I won't stop. I'm standing up for your son. I think it's unfair to treat him like that. Send her away. No, I won't leave. Then I shall leave. Hiya, don't! Ja, prachtige scène, hè? Prachtige scène is het. Wat is nou het meest voor jou het belangrijkste in die scène? Dat jochie wat in de steek wordt gelaten of die vader die... zo getraumatiseerd is, waarschijnlijk. Ja, dat is natuurlijk heel erg belangrijk. Die vader die plotseling dat jongetje ziet. Het jongetje kan plotseling blijkt te kunnen praten. Wat voor hem, daar heeft hij vreselijk over geklaagd. En het kind kan plotseling blijkt te kunnen praten. Blijkt zelfs deze vragen te kunnen stellen bij de sedermaaltijd. Waar er heel veel voor geoefend is. En... dat vind ik dat Jeroen dat ook prachtig speelt. Dan zie je ziet hem in zijn verleden denken, want hij denkt terug aan zijn broertje van 4 die in het concentratiekamp is. Komt in de volgende scène komt dat naar buiten. Dus het is heel, heel ontroerend wat er gebeurt. En je ziet waar die film in feite over gaat. Je ziet het dilemma op die man zijn gezicht. Dat hij ook nog moet gaan zeggen dat hij het niet goed heeft gedaan. Want dat moet. Hè? Dat moet de echte orthodoxe Joden moeten. Als er maar één foutje wordt gemaakt, dan moeten ze zeggen tegen dat kind wat er niet goed aan is. En dat kind dat zo zijn best heeft gedaan, en dan moet hij het nog een keer halen en doet hij weer in zijn broek. Ja, dat vind ik zo iets tragisch. Ja. Het is het mooie van die scène is, want hij komt helemaal niet in het boek voor. En het mooie van die scène, vind ik, is dat je al je hoofdpersonen aan de tafel hebt zitten en het bruist van conflicten aan die tafel. En tegelijkertijd is het een soort geluk. Dus dat is een van de belangrijkste scènes uit de film, vind ik. Maar jij zegt, het heeft ook iets moois, hè? En ik zie jou met je fantastische krullen zitten. Van, zou ze zo kunnen hebben. Heb je dit gemist, dat rituele thuis? Ja, dat heb ik heel erg gemist. Omdat mijn vader dus getrouwd is met een protestantse vrouw... en hij toch sowieso al niets aan het Joodse geloof deed... ben ik totaal ongodsdienstig opgevoed. En dat heb ik ontzettend gemist. Later blijkt. Omdat je het als kind zo nodig hebt om ten eerste tradities te hebben. Waar je aan kan vasthouden, waar je op kan verheugen. En kerstmis is voor mij, bijvoorbeeld daarom was ik ook al een buitenstaander. Kerstmis is voor mij eigenlijk nooit wat geweest. Omdat het nooit, mijn vader die voelde zich ook helemaal niks bij kerstmis. Dat was natuurlijk de viering van de Messias die de Joden niet als Messias hebben herkend. Ik heb behoorlijk wat, ondanks het feit dat ik geen godsdienstige opvoeding heb gehad, heb ik wel heel veel morele waarde meegekregen van mijn vader. En tijdens het schrijven aan Lev Lukacs bijvoorbeeld, merkte ik dat
dat mijn vader mij een moraal heeft meegegeven die heel veel met de orthodoxie van het jodendom te maken heeft. Okay. Hoe je ten opzichte van vrouwen gedraagt. Dat je bij ons thuis mocht er geen vieze mop in het bijzijn van een vrouw verteld worden. Dat was absoluut onmogelijk. En dat had alle, door het schrijven en het studeren op die oude Joodse traditie en wetten, heb ik geleerd van, oh, dat zijn dus al die wetten die mijn vader mij ongewild of onbewust heeft meegegeven. Ik wist niet dat je daar zo'n hoop lol van kon hebben, want je bent er erg charmant door geworden. Ja. Helemaal nog even over, want jij bent lid van de raad van bestuur geworden van Westerbork, hè? Ja. Ik was daar van de zomer en ik heb daar staan huilen van woede. Weet je waarom? Omdat ik kan het hele kamp niet bereiken. Ik bedoel, je moet daar met busjes naartoe. Als ik met mijn gehandicapte grootmoeder daar in mijn eentje wil reflecteren, dan kan dat niet. Het kan wel, hoor. Je kan er wel komen. Je kan er ook met invalide. Maar niet op je eigen tijd. Ik bedoel, dan moet je regelen inderdaad met het kamp. Maar je kan bij het monument helemaal met de auto komen. Dat is mogelijk. Oh, maar het is moeilijk te vinden, dat geef ik absoluut toe. Want ik had daar echt zoiets van, het is toch ook mijn kamp, toch? Ja, nee, absoluut. Daar heb je gelijk in. Nu ben ik blij dat de NTV dat kamp gefilmd heeft, want ik heb het nog nooit gezien. Dus laat even gaan kijken. Dit is het Nationaal Monument van Kamp Westerbork. En ik vind ik dat een van de mooiste monumenten die ik ken. Het is namelijk zo mooi omdat het zo eenvoudig is. Het zijn de treinrails van het kamp waar de trein kwam die doorging naar Auschwitz. En dat ze daar die treinrails hebben laten ophouden en de treinrails zo omhoog gebogen zijn, vind ik een prachtig symbool voor wat er met de mensen is gebeurd die hier weggevoerd zijn. En de hele rare herinnering aan dit monument is dat ik hier... mijn vader heeft ooit als verzetstrijder heeft hij een hele rare verzetsdaad gedaan. Die mij altijd is bijgebleven. Hij vertelde altijd de leuke verhalen. De erge verhalen die heb ik nooit gehoord. En dat die erg waren bleek wel bijna elke nacht ervan droomde en uiteindelijk ook in 69 is overleden. En toen was hij al voor 80% oorlogsinvalide verklaard. Dus hij heeft daar een enorme klap van gekregen van die oorlog. Maar de verhalen die hij vertelde waren altijd heel erg spannend. Ik herinner me nog heel goed het verhaal dat hij hier als hulpmachinist ooit op het treintje naar Westerbork zich heeft laten inschrijven. Wat als Jood nogal gevaarlijk was. Was omdat hij een vriendinnetje had en die was nog niet lang geleden daarvoor was vervoerd naar het kamp. En hij wilde er terughalen. Hij was verliefd op haar en hij wilde er terughalen. En deze eenmansactie heeft hij dus ook gevoerd. Hij is als hulpmachinist inderdaad op dat treintje gekomen. Zoals je me vertelde, is dus hier in het kamp. Want hier was dus hier stonden de barakken en hier kwam de trein aan. Die niet verder ging dan het stootblok daar natuurlijk. En dan ging hij weer weg. Dus hij is hier aangekomen. Hij heeft haar hier gevonden onder al die mensen. Heeft haar gewaarschuwd. Is weer teruggegaan met die trein. En is de volgende dag gekomen halen. Wat is met het meisje gebeurd? Weet je dat? Dat meisje dat heeft die... inderdaad is dat meisje is weer teruggegaan... naar het kamp de volgende dag, omdat ze bang was dat de ouders zouden worden gestraft. Oh, ja. Dus het was een volstrekt zinloze daad, in feite, die hij heeft gepleegd. En ze heeft het kamp overleefd, is meteen geëmigreerd naar Amerika. En
toen bij de 40-jarige bevrijdingsfeest van Westerbork trad ik op. Ik las daar gedichten voor. En toen bleek dat die vrouw, diezelfde vrouw, 40 jaar later voor het eerst weer in Nederland was om het bevrijdingsfeest van Westerbork te vieren. Die ziet mij het podium opkomen. En ik was ongeveer toen net zo oud als mijn vader destijds geweest moest zijn. Dus ze zag mijn vader opkomen. Viel bijna flauw. Ik hoorde ook gerommel in de zaal. Ze moest uit de zaal gebracht worden. En bij datzelfde monument, met die opgekrulde rails, heb ik daar gestaan met die vrouw, die echt snikkend op mijn schouder. En ik zo er een beetje, ja, petten op de rug. En ik dacht, ja, typisch gevoel van plaatsvervanger had ik toen weer. Ja, ik kan me voorstellen. Maar ook van, ik hoorde niet bij, of zo. Ja, nou ja, goed. Ja, dat is niet mijn oorlog natuurlijk. Nee. Maar die man had een soort doodverachting, of niet? Ja, dat was totaal. Dat maakte me helemaal niets uit, maar dat hadden veel mensen in die tijd natuurlijk. Vooral ja, als je Jood bent. Eigenschap van hem. Nee, dat geloof ik niet. Tenminste, hij was niet gauw ergens bang voor. Maar zeker na de oorlog niet meer. Hij deed gewoon precies wat hij zelf wou. Maar en dat heb ik ook wel van hem geleerd. Ik ben ook niet gauw ergens bang voor. Ik kan me nooit zoveel schelen. Als iets niet lukt, dan dram ik net zo lang tot het me wel lukt. Maar is dat het gevoel van ik heb niks te verliezen? Ja, ja, dat is dat gevoel. Dat had hij in ieder geval heel duidelijk. In die tijd was het heel duidelijk dat hij... wat had hij te verliezen? Hij was Jood. Dus of hij werd vergast in het kamp. Of hij kon van zijn leven maken wat hij ervan te maken had. En het was daarom in die tijd ook vaak een heel heftig leven. Met heel veel liefdes. Mensen dachten elke dag van, nou, het kan mijn laatste zijn. Dus laten we er gewoon, laten we het ervan nemen. Ja, en dat kan ik me ook heel goed voorstellen. Ja. En ik kan me ook wel voorstellen dat je dat, als je eenmaal het ergste hebt meegemaakt. En dat heb ik een beetje het gevoel altijd gehad dat noemde ik daarom mijn eigen oorlog. Wat ik maar zeg, toen ik mijn kind verloor. Als je het ergste in je leven meemaakt, dan kan je de rest ook niet meer zoveel schelen. Dan denk je ook van, wat kan het me. Dus ik herinner me dat ik na de dood van mijn kind een hele tijd lang in een soort doodverachting heb geleefd. Want ik was ook helemaal niet meer bang voor de dood. De dood kon me, maar interesseerde me helemaal niet. Maar het valt me wel op dat jij dan de woorden gebruikt, ik heb mijn eigen oorlog gehad. Je vader had de oorlog. Ja, ja. Hij is eraan dood gegaan, bij wijze van spreken. Ja. Jij had je eigen oorlog. Ja. Ja, dat is misschien een beetje raar om te zeggen, maar dan lijkt het net alsof jullie kiet staan nu jouw zoon dood is. Nou, nee, het is niet kiet staan, want het belangrijkste wat ik heb geleerd in de laatste jaren is dat leed zich niet laat vergelijken. Dat is onmogelijk. Het is niet erger dat je kind doodgaat of dat je vader doodgaat of dat je hond doodgaat. Het verlies van iemand is voor iedereen op een hele andere manier heel erg. En dat kan je nooit met elkaar vergelijken. Dus ik kan de oorlog niet, die mijn vader heeft meegemaakt, niet vergelijken met de oorlog die ik heb meegemaakt. Maar ik voelde het als een oorlog. Het was 2 weken lang een strijd tegen het sterven van mijn kind. Een bij voorbaat al verloren strijd, maar dat wist ik niet. En ik weet alleen maar dat mijn hele leven op de kop heeft gezet. Je komt in de meest extreme situatie van je leven terecht die je maar kan voorstellen. Dat kan ook iemand die dat niet heeft meegemaakt zich niet voorstellen. Hoe erg dat is. En hoe sterk je bent op zulke momenten. Of wat voor kracht je hebt, wat voor moed je hebt. En wat voor hoop je hebt. En hoe sterk hoop kan zijn. Hoop doet echt leven. Dat is echt zo. Dat heb ik in die tijd allemaal zo intensief meegemaakt. Dat staat nog als. Ik weet elk moment bijna nog. Ja. En leert nood bidden? Ja, nou. Ik begrijp wel dat mensen op zo'n moment, als ze het nog niet zijn, gelovig worden. Dat begrijp ik wel. En ik zelf, kijk, wat ik je vertelde, ik ben nooit gelovig opgevoed. Maar als kind, als ik astma had en het heel benauwd had en dagen en nachten op mijn bed lag, bad ik. Ik had wel eens zo in een kerk, was ik wel eens meegeweest met een vriendje of zo. Dus ik zag ook wel dat ze dan hun handen vouwden en zo. Dat deed ik dan ook. En dat je op je knieën ging, op mijn knieën liggen. En dan bad ik tot mijn God. En daar had ik een heel eigen ritueel voor. Nou, dat ritueel heb je als kind heel erg nodig, denk ik.
En dat was ik later helemaal kwijtgeraakt. Maar toen het gebeurde met Nino, toen Nino dus plotseling op sterven lag... Toen herinner ik me wel dat ik op een gegeven moment ergens in een wc in het ziekenhuis op mijn knieën heb gelegen en heb gebeden tot God. Ja. Hm. Ja. Dat was zoiets wanhopigs dat. Dit had. Jezus. Dat had ik helemaal niet. Dit was eventjes niet voorzien. Maar goed, het maakt er niet uit. Want huilen, dat hoort er ook gewoon bij. Maar toen heb ik echt tot God gebeden. En bij wijze van spreken een soort... Ja, het op een akkoordje met hem gegooid. Van, nou, als jij zorgt dat mijn kind blijft leven... dan zal ik zorgen dat ik... bij wijze van spreken dat ik gelovig zal worden. En dat ik daar wat aan ga doen. En toen dat dus niet lukte, toen dacht ik, nou ja, dat akkoordje, dat is ook over. Bekijk het maar verder. Mm. Toen hoefde ik hem niet meer. Nee. Ja, het is dus een totaal onredelijke situatie waarin je terechtkomt. Ja. Maar je komt er wel in terecht. Ik vond zo'n klein gedichtje over Nino, wat jij hebt geschreven. Ja. Ken je dat uit je hoofd? Ja. Ik geloof het wel. Er is een gat in mij geslagen. Een diep, onpeilbaar gemis. Nee, nog een keer. Er is een gat in mij geslagen. Een krater. Een diep, onpeilbaar gemis. Er is alleen nog maar vroeger, geen later. En altijd dat hij er niet is. Was dat net na zijn dood? Ja, dat was een van de eerste dagen na zijn dood. Want dan... En op een of andere manier is dat ook wat je voelt. En raar genoeg ook wat je blijft voelen. Want er blijft dus een gat in je geslagen. Een gat dat zich niet meer heelt. Het is niet zo dat tijd wonden heelt. Dat is absoluut niet waar. Wat tijd wel doet, is dat het de pijn verzacht. En je er niet meer elke dag, elke minuut van de dag aan terugdenkt. Je begint er langzamerhand wat minder vaak aan terug te denken. Maar wat ik toen dus het gevoel had van er is alleen nog maar vroeger, geen later. Dat is het enige verschil wat ik nu niet meer heb. Dat is wel een later. Er is absoluut wel een later. Ja. Ik bedoel, alleen maar mijn tweede zoontje, Sammy. Dat is alles. Ik bedoel, dat is mijn later. Dat is ook degene die ons te beiden uitgetrokken heeft uit ons verdriet. Want, ja? Ja, dat was degene die gewoon weer met een even vrolijke glimlach... de volgende dag opstond en eten moest hebben en wilde leven. Ja. En die vrolijkheid in het huis bracht. En die ook totaal veranderd is. Ja? Na de dood van Nino is hij totaal veranderd. En dat is een bijna mystieke ervaring geweest. Op het moment dat... we wisten op een gegeven moment wanneer Nino zou gaan overlijden. Dat wisten we. En dat wist hij natuurlijk niet. Hij was thuis bij vrienden van ons. Waar hij die 2 weken is opgevangen. En op het moment dat Nino doodging, dat konden we later vergelijken, omdat we de tijdstip wisten, begon hij vreselijk te huilen. Heeft hij een half uur vreselijk gehuild. En daarna is er iets met hem gebeurd alsof hij opbloeide. Alsof hij plotseling open ging. Het was altijd een denkertje. Ik noemde hem altijd een vijftiger. Altijd zo'n vijftiger schrijver. Ja, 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 ja. Zo'n denker. Altijd, als je dan naar hem lachte, dan keek hij eerst een tijdje nog zo nadenkend aan. En dan wilde hij wel eens teruglachen. Kan ik weer onderduiken, zo'n blik. Ja. En opeens bloeide hij enorm op. Hij, waarschijnlijk ook heel raar genoeg, omdat hij heel veel aandacht kreeg natuurlijk. Mm. Vanaf dat moment. Maar het is een kind geworden dat, zoals ik het nu zie tenminste, absoluut niet onder de situatie heeft geleden. Dat is het meest vrolijke kind, door God gezonde kind geweest, wat je kan voorstellen. Maar nog even over Nino. Kun je
op afstand net zoveel van iemand houden als je wil? Nou, het is bijna de vraag die Sammy mij altijd stelt. Sammy die zegt altijd, vraagt hem wel eens papa, wie vind je eigenlijk liever? Nino of mij? Ja? Ja, ja, dat wil hij heel graag weten. En dan zegt hij er dus bij, van, je mag ook Nino zeggen hoor, zegt hij, schat. En dat, mijn antwoord was tegen hem van, nou, ik hou veel meer van jou. En dat komt omdat ik jou veel langer heb meegemaakt dan Nino. En ik hou van Nino op een totaal andere manier. Die niet te vergelijken is met de liefde die ik voor jou voel. Die veel groter is en die veel, veel omvattender is. En die met alle zorg die je erbij hebt. En moet zorgen dat zo'n kind het goed heeft in zijn leven. Dat heb ik bij Nino niet. Nino is een soort geweten voor me geworden. Een soort... Het is nu niet meer mijn vader die op mijn schouder zit. Maar het is Nino die af en toe op mijn schouder zit en die zegt, wind je niet zo op. Wat zal het je een zorg zijn als er weer moeilijkheden zijn met de film of weet ik veel. Of de subsidie dreigt op te raken of weet ik veel. Al dat soort onzin, lekker al die belangrijk. Aardse zaken. Ja. Dan zit Nino op mijn schouder en zegt, doe een beetje rustig. Geniet een beetje van het leven. Maar waar slaat die dood van Nino nou op? Is dat een teken? Is het een boodschap? Is het toeval? Is het... Jouw schuld? Die dood slaat helemaal nergens op. Nee? Die dood slaat helemaal nergens op. Het is een belachelijke en schandalige toeval wat daar gebeurd is. Dat is wat ik pas nu kan zeggen. Ik herinner me dat in het begin, en dat bleek Monique precies hetzelfde te hebben. En ik hoor vaker van mensen die zoiets overkomt dat ze dat hebben. In het begin wil je de schuld bij jezelf zoeken. Denk je van, heb ik iets misgedaan? Omdat je het dan zelf nog in de hand hebt. Ja, precies. Ja, ja, ja. Je kan doordat je denkt van, als we nou niet verhuisd waren, allemaal hele irreële dingen. Als we nou eerder toch een winterjas voor hem hadden gekocht. Als je nou toen niet achter op de fiets had gezeten. Nou, dat soort dingen die helemaal niets met die ziekte te maken hebben. Want het is een bacterie, het is de meningococcus sepsis. Of de meningokokken die een bloedvergiftiging veroorzaakt. Dus daar konden we gewoon niks aan doen. Het was gewoon absoluut niet onze schuld. Maar je wil zoeken naar schuld omdat dat dan betekent dat je tenminste nog een beetje het gevoel hebt dat je je eigen leven in de hand hebt. Ja. Als je echt accepteert dat het puur toeval is wat er is gebeurd, dan betekent het dus dat je alles kan gebeuren elk ogenblik van de dag. Dat gevoel heb ik ook. Maar tegelijkertijd denk ik ook daardoor, juist door die dood denk ik van, laten we er het leukste van maken. Laten we absoluut van het leven genieten. En elk ogenblik ervoor zorgen dat je niet in chagrijn zit, maar dat je vrolijk hebt, dat je het goed hebt. Dat heeft de dood van Nino mij geleerd. Ja. Ook omdat ik heb gezien dat de dood op zich absoluut niet erg is. De dood als natuurverschijnsel is eigenlijk, het klinkt heel raar om te zeggen, maar is eigenlijk iets heel moois. Het is zoiets natuurlijks. Je ziet zo de schaduw over iemand heen trekken. En de ziel eruit vlieden. Je ziet het gebeuren. En toen dat gebeurd was, toen dacht ik ook van, nou, is dat nou alles? Zelfs met zo'n klein ventje, denk ja. Je denkt, het was goed dat het gebeurde. Want het was niet vol te houden geweest voor het kind. Het was absoluut totaal vernietigd. Dus het was alleen maar goed dat die dood. Hij kreeg eindelijk rust. Dus het was goed dat het gebeurde. En die dood, ja. Ik denk, ben ik daar nou mijn hele leven bang voor geweest? Dat is helemaal niks. Dus een beetje doodsvacht. Zet mij maar ergens neer. Ja, nee, maar het betekent eigenlijk, het is een soort van geruststelling. Ja, ja. Is dit alles. Ja. En je hebt dus nu het gevoel van, alsof je je laatste uur leeft. Laat het eruit halen wat erin zit. Dus dacht jij, weet je wat, ik ga een film maken van 20 miljoen. Toch? Ja, nou, dat is toch meestal dat je dat lukt. Ja, dat is gewoon, we hebben er 2 jaar over gedaan om die hele zaak op poten te krijgen. De ontdekking van de hemel, daar heb jij het scenario voor geschreven. Ja. Ik ben niet met doodsverachting, maar wel met verachting voor elk zakelijk inzicht. Ben ik al een jaar aan het script begonnen, terwijl we de rechten nog niet eens helemaal rond hadden.
Ja. Met Harry Moeders. Ja, het pikante is dat dit een boek is wat zegt dat er geen toeval bestaat. Ja, dat is het leuke. Ja. Dat is het leuke. Dat is, daarom trekt het verhaal me ook zo aan. Ja? Het is precies het tegenovergestelde van wat ik denk dat waar is. En het is maar wie weet het? Wie weet wat waar is? Dat weten we niet. Maar regisseren, schrijven, dat is natuurlijk de perfecte manier om als die engel de boel in de hand te houden. Het gaat precies zoals je wil. Heeft dat nog een functie voor jou? Dat je denkt, het is nu mijn wereld, ik ben hier God. Of ja, nou ja. Ja, dat is ook zo. Ja? Dat is absoluut. Je hebt het leven in de hand, zou ik maar zeggen. Ik herinner me ooit dat dit bij Lef Luggage met de schrijfster van de Twee Koffers Vol, naar aanleiding waarvan Lef Luggage is geschreven. Daar had de schrijfster het over dat ze dagen en dagen en dagen ermee heeft rondgelopen of ze dat jongetje, dat Simga die we net hebben zien zingen aan de tafel, of ze die zou laten doodgaan. Die gaat in het boek dood, dat kind. En toen zei ik tegen haar van, nou, ik wou dat ik die macht had gehad met mijn eigen kind. Want zo is het dus. In de fictie kan je alles. Je kan ook. Ik herinner me nog wel het gesprek dat ik met Jeroen had over een van de hoofdpersonages. En zei ze van, zullen we hem nou laten doodgaan of zullen we hem niet laten doodgaan? Je kan alles doen. Je bent een beetje de plaatsvervanger van God natuurlijk dan. Is dat lekker of leuk? Ja, dat is heerlijk. Ja, want dan kan je het leven heel goed naar de hand zetten. Dat is het prettige. Ik zou maar. Ja. Is er een godsdienst die jou het meest aanspreekt? Zou je toch voor het jodendom willen kiezen? Ja, ik zou het absoluut. Als ik godsdienstig zou zijn of me daar nog meer in ga verdiepen, dan zou ik me verdiepen in de Joodse godsdienst. Omdat het mooie van de Joodse godsdienst is dat het verlangen belangrijker is dan de bevrediging. Het verlangen naar de komst van de Messias is belangrijker dan dat hij ook werkelijk komt. En waarom is dat mooi? Omdat dat je doet streven in het leven. Omdat je daardoor bepaalde dingen gedaan wil krijgen. Omdat je denkt van, als ik het nou maar goed doe, als ik echt mijn leven goed inricht, dan komt hij misschien ook nog wel. Maar straks komt hij en dan wordt hij weer afgewezen, want het gaat om het verlangen. Joden geloven eigenlijk er niet meer zo in dat hij komt. Nee? Nee, dat is het geestige van die godsdienst. Ik weet niet, de Joodse godsdienst heeft niet. Het leuke van de Joodse godsdienst is dat je ook in discussie met God mag gaan. Je kan met God in discussie gaan over wat hij nou weer heeft uitgespookt of zo. Zo is het een bekend verhaal dat er een aantal rabbijnen in het concentratiekamp Auschwitz een proces hebben gevoerd tegen God en hem hebben veroordeeld. Dat is hem schuldig hebben verklaard voor de situatie waarin ze zich op dat moment bevonden. En het feit dat je binnen een godsdienst op die voet met God mag omgaan, dat vind ik wel dat zou ik aantrekkelijk vinden. Ja. Ben je nog wel eens aan het knokken met God over Nino? Of is die discussie klaar? Nee, die discussie zal nooit klaar zijn. Nee, die is nooit klaar. En daar heb ik geen discussie met hem over. In die zin dat. Dat is het goede van de rituelen is. Ik heb, toen Nino doodging, was ik net met Lef Luggage bezig. En ik las toen dat ze in de Joodse godsdienst eerst een week shivwe zitten hebben. En dan een maand lang helemaal niets hoeven te doen. En we hebben ons daarna. Ik zei tegen Monique, nou laten we dat maar doen dan. Want we wisten absoluut niet wat we met onze rouw aan moesten. We wisten, doordat we. Ja, Monique is dan katholiek opgevoed, maar. In feite weten wij de meeste mensen niet meer hoe je met dat soort dingen omgaat. En dan is het zo ontzettend belangrijk dat je een soort traditie hebt waarin je kunt denken van, oh, ik mag dus een week niks doen. En ik mag een maand nog niks doen. En dan. En dat hebben we ook aangehouden. We hebben ook altijd een shivwe-lichtje aan elk jaar. Op zijn sterfdag bijvoorbeeld. Dat soort dingen hebben we overgenomen. Dat is een hele prettig soort van ritueel. Ja. En het ritueel ook van het begraven is heel erg belangrijk. Het ritueel dat je kind zelf in zijn kist ziet. Ik heb hem mezelf ingelegd in zijn kist. En omdat de begrafenisondernemer het niet meer aandurfde. Zo erg was het gewond. En ik heb het samen met mijn broer gedaan. En dat heeft mij ongelooflijke geruststelling bezorgd. Want ik weet namelijk hoe onherroepelijk het is, die dood. Als ik voor zijn graf sta, dan weet ik, ja, hier ligt hij en ik heb hem mezelf ingestopt. Dus ik weet zeker dat hij dood is. Terwijl bijvoorbeeld toen mijn vader doodging, toen was ik in Italië op vakantie en moest hals over kop terugkomen.
En heb hem dus nooit meer gezien. Ik kwam op de dag van de crematie aan en hij werd gecremeerd. En dat heeft me jarenlang achtervolgd, omdat ik niet echt accepteerde dat hij dood was. Maar ik stel me zo voor, de Joodse traditie, vader, zoon is heel belangrijk. Ja. Je hebt zelf een zoon, Sammy. Ja. Is er iets wat jij hem toch wil meegeven van die Joodse traditie? Ja. Wat? Nou, ik denk dat ik hem... ten eerste gaat hij nu naar bijbelles, maar dat is gewoon op zijn openbare school. Dat vind ik heel belangrijk. Ik heb net, doordat ik in Rome was voor de film van de ontdekking van de hemel, en daar allerlei kerken moest bezoeken, vond ik een paar stripverhalen over Christus en over Samuel. Die heb ik allemaal, gekocht. Die lezen we nu samen. Ik vind het heel erg belangrijk dat hij er in ieder geval van weet. Dat hij van de Bijbel weet. En ik zit erover te denken om samen met hem naar een soort Torah-les te gaan. En daar gewoon wat te leren over het Oude Testament. En je vertelt de verhalen. Is dat ook een soort overlevering? Ja, ik doe dat heel veel. Ik vertel hem... ik denk dat dat wel een soort van Joodse traditie is om verhalen te vertellen. Dat zit heel erg in de aard van het volk. En ik heb dat altijd gedaan. Ik had een jonge broertje die 15 jaar jonger was. En die vertelde ik ook altijd al verhalen uit het hoofd. En dat doe ik nu inderdaad ook bij Sammy. Ik vertel hem altijd verhalen. En hij mag zelfs ingrediënten aangeven. Hij mag zelfs zeggen, er moet een piranha in. En het moet heel erg spannend aflopen. Toch weer regisseren? Maar hij heeft dus ook al het gevoel van dat de werkelijkheid manipuleerbaar is. En dat is hij natuurlijk ook. Zeker als je het in je fantasie doet. Een nieuwe traditie vestigen. En dat gaat dan over overlevering. We hebben de zee, flessenpost. Wat dacht je daarvan? Dat jij een boodschap die jij wel eens als voorganger de wereld in wil gooien. Ja. Zou je die hierin willen doen? Dat is goed. Even een papiertje. Wat zou jij nou kwijt willen aan de wereld? Ik zou kwijt willen aan de wereld... Wacht even, ik heb een pen. Ik zou kwijt willen aan de wereld. Volgens mij wil ik kwijt aan de wereld dat je van het leven moet genieten. Dat het enige is wat je werkelijk hebt en dat je daar heel erg van moet genieten. Met handtekening graag. Liefs, Edwin de Vries. Nou, die gaan we in zee werpen. Vind je het geen goed idee? Ja, dat is goed. Niet te stuiten, niet te sturen, duurt te dagen, duurt te duren. Als het golf, dan golf het goed. Als het golf, dan golf het goed. Niet te stuiten, niet te sturen. Duurt het